Maar het opkomen van de zinnen verschien ik de eerste taskogers. Na inademing komt uitademing. In Tochterdun brengt de groep van zo'n 250 theaterleefhouders naar de vaststellingslocatie, de Arjensdune. De vaststelling gaat hoe de relatie tussen mens en landschap. Hoe luid en stilte. En dan maakt het publiek ik mij dan. Maar de vaststelling is het startschotjoen voor de 25e editie van Oerol. Dat we letter nog viert mijn gebakje voor een Oerol die er 25 Helene ik bij weer. Ja, kijk! Het is gewonnen! Maar toch denkt Mr. Oerol, Joop Mulder, ik kom verjonging. We vinden het ook heel belangrijk dat ook jonge mensen zich meer gaan interesseren in de breedte van cultuur. Dus niet alleen de muziek, maar vooral ook het landschap en alles wat je in het landschap kunt doen. Op de boot naar Skillige binnen trouwens fans, maar ik nijenbeziekers aan boord. Ik kom voor het eerst naar Oerol, klopt. En wat verwacht je ervan? Ik verwacht een enorme broederlijkheid om me heen, waar ik een soort van me in ga mengen. En ik ben heel benieuwd hoe dat eruit gaat zien. U bent veel vaker naar Oerol geweest, of niet? Ja, zo tussen de 20 en de 25 keer, denk ik. Ja, het gaat eigenlijk nooit vervelen. Je kan de drukte opzoeken en de gezelligheid, maar je kunt ook van het eiland genieten in alle rust. En die combinatie vind ik echt heel erg fijn, ja. Oerol wordt het nog rond de mei 9 juni.